Oh. Wat is dat? Flink hoor, lekker. Ah, flink. We gaan ermee naar de oude wezen. Kom lekker. Van waar komt het? Is het gevaarlijk? Gevaarlijk niet. In goede staat. Het zijn dvd's uit rond 2008, 2009, zoiets. Vlak voor de verwoesting van het elektronische toestel van 2012. Interessant. Hebben we nog foto's daarvan dat we afspelen? Nee, die zijn al allemaal lang verwoest. Oei. Maar ik denk wel een plaats waar we ze kunnen zetten. Wacht een minute. En 3 beeldcollectie. Wow, dat is een goed idee. Ja, vind ik ook. Waar hebben jullie die gevonden? Laika en Spike hebben deze gevonden in een veldje, hebben dat uitgegraven. Interessant.